Mijn naam is Mark Christiaans, ben 48 jaar, geboren in Tolre in Helmond. Twee kinderen, een dochter van 14 en een zoontje van 11. De oudste doet hockey, de jongste voetbalt. Mijn vrouw Christel is ondernemer, is interieurarchitect, heeft haar eigen bedrijf in Helmond. Zelf probeer ik in mijn vrije tijd hard te lopen twee keer in de week. Dat lukt wel. En ik probeer zo mee en dan te gaan golven, maar dat komt er meestal niet van. Ik heb altijd in werk gezeten. Mijn carrière is ooit begonnen binnen een uitzendbureau in 1993. Ik begon als intercedent bij Dactylo, heette dat toen nog. En de afgelopen drie jaar in een soortgelijk bedrijf als WSD, dat heet Werkzaak Rivierenland. Dat is een bedrijf dat is de gemeenschappelijke regeling hè, van een negental gemeenten in Zuid-Gelderland. Dus Zaltbommel, Tiel, die omgeving. Leuk mensen. Beginnen met inventariseren. Beginnen met kijken van wat hebben we nou allemaal. Beginnen met luisteren naar mensen van hoe zitten we erin. Wat vind ik leuk. Wat past bij me. Ik zou graag verder willen onderzoeken met elkaar wat voor werk we binnen hebben. En hoe we kunnen zorgen dat het werk zo heel mogelijk passend is. Op allerlei mogelijke manieren. Dus passend in de zin van voldoende afwisseling. Passend in de zin van, kan ik daarin verder ontwikkelen? Kan ik daarin groeien? Alles verandert altijd. Dat weten we. Als we 20 jaar terugkijken in de tijd, dan zagen we hele andere auto's dan we nu zien rijden. Nu rijden ze op elektriciteit. Daar hebben we toen nog nooit aan gedacht. Maar dat geldt ook voor ons. Dat geldt ook voor werk. Dus het gaat erom dat mensen continu in ontwikkeling blijven, want werk blijft steeds in ontwikkeling. Dus we zullen moeten blijven leren, regie in eigen handen nemen, zorgen dat je staat voor je eigen ontwikkeling. Je stem daarin laat horen van, goh, ik wil daar naartoe, want ik zie iets gebeuren. Zorg ervoor dat je blijft leren en in beweging blijft.